Ik ben op dit moment het ijs dun aan het schaven, zodat het zometeen makkelijker is om het ijs eruit te halen. Om een 3,5 week wordt er al geskielerd namelijk. En dat wil niet op ijs. Maar kerst dat ik hem smelten zitten. Dat duurt te lang. De vloer bestaat eigenlijk uit een zandbed waar leidingen doorheen lopen. En daarbovenop zit een laag beton. En dat zandbed is zo koud dat de vloer blijft gewoon onder nul. Op het moment dat we gewoon halverwege de zomer zijn, dan is eigenlijk het zandbed pas boven nul. En dan zou je kans hebben dat het ijs eruit zou kunnen. En dan wist dus alles van ijs? Alles wil ik niet zeggen. Dus altijd, je kan altijd meer leren. Maar ik weet eerst genoeg. Zit je nou bij de boorden? Ja. Ik ben niet gewend om met een open deur te rijden. Zie je? Nee. Ik probeer het rechts wat te ontwijken, want daar zakken we helemaal weg. Waar waren we? Of ze alles van ijs wist. Nou, hoe ver was ik met mijn antwoord? Nou ja, is straks eens mijn koffie. Ja, zo is dat. Koffiehok. Ja. Koffiehok. Hoor jullie? Nee, ik ben nog weer terug. Oh. Is er nog koffie? Ja, zeker. Ja, misschien in de nieuwe zet. Ah, Filmster! Hey! Goeiedag. Wanneer ben je op de Dat uitzending? loopt wel nieuw hoor. Ken je hem zelf ook een beetje rieden of net? Wat zei je? Schaatsen? Ken je hem dat wat? Ja, denk ik wel. Ik heb een paar van die steden doorgereden, dan zou ik het wel kennen of niet. Maar ik ga alleen, hier heb ik nog nooit op reden. Ik heb nog nooit op een binnenbaan gereden. Nooit op, in Heerenveen, en Leeuwarden. Nou, Heerenveen is een rood woord trouwens. Maar in Leeuwarden. Dat is een goeie naam. Nou, dan komt het Hoor je dat ouwe? Ja, die houdt niet erin. Dat is ja. Maar je bent ijsmeester van de binnenbaan, maar je nooit op reden. Ik heb er nog nooit op deze baan gereden. Nee, nog nooit op reden. Ja, daar is je te lui voor dus. Dat moet ik nou zeggen. Dus je bent de drukke tijd nou aan. Ja, dat druk ik niet had, ja. En wie er nou wat belevenissen nou doen seizoen? Of, Ja, beter bij hem wezen, ik ben hier niet meer zo vaak. Hij maakt alles met, joh. Ja, Nee, ik weet van niks. hij weet van niks. Nee. Nou, dit kijk, en dat is nou bij hem aangenomen, maar dat had niet meer. Het had niet meer. Dat snapt nu wel, hè? Want hij weet weinig. ik weet niet. Hij weet niks. De naam is Haas. Maar ja, nou zijn we ons langzaam aan het klaarmaken voor de grote overgang. Ja, over een jaar. Naar de naaie ijshal. Ja. Dus je kan je mooi de boel wat sloeren letten. Ja, Nou, maar dat zo'n indruk maken. Maar... Hier moet je het ophouden. Hier moet je gewoon met ophouden. Ja, want wij kunnen toch wel wat sarcastisch zeggen, niet toch? Oh, ja. Want we weten nou waarom je altijd achter de camera staat. Ja, zeker weten. Maar dat woord gebruiken we nou niet, dat beloven we. Maar dan moest hij wel leren te gedragen. Ja, je bent op burgerij in Ichtbregen. We melken 100 melkkei. Die wordt geautomatiseerd via een robot. En we hebben 10 tenten om de burgerij heen te staan. Die vallen onder het concept van het betere boerenbed. Twee weken, hè, dan komen de eerste gasten weer.
En ja, dus we moeten nou echt alles in belang zijn schimmeitje. Het is de bedoeling dat mensen die hebben alleen nog koud wetter en geen elektrisch. Dus ze hebben een houtkachel op het kooitje. Daar moeten ze dus een warm wetter op maatje. Nou, dus kun je hier, we hebben leuke bedsteden en ze sliepen kennen. Nou ja, je ziet wel, het is nog net zo veel dat ze erin kunnen. De matrassen die komen er altijd. Ik heb 14 jaar heb ik bij een verzekeringsmaatschappij gewerkt. En nou ja, ik denk dit is wel iets om eens erbij te doen, hè, naast de boerderij. Want alleen nog de boerderij, daar kan ik net van leven. En toen had ik zoiets van, nou, moet eerst maar eens even zien wat het dan is. Ja, want de tent er ik echt zo uitziet als op het plaatsje. Dus dit is eigenlijk een franchise. Ja, klopt. Ja, de tenten zijn al net voor u. Wij moeten zorgen dat het netjes is. En wij zijn eigenlijk de gastheer en gastvrouw, hè. Dus het ding eromheen. Ja, eigenlijk is het gewoon een vorm van all-in. Hè? De band die hebben gewoon de hele dag wel wat te doen hier. Ja. Ik denk dat de meeste mensen daarom het concept zo aanspreekt. En dat is voor u wel eens een probleem. Vooral op de groepen hebben dat mensen voor de tenten zitten hier mijn glas wien en dat de band is allemaal voor de voeten om de angel. Maar ja, dat jij er ik een beetje bij.